Ik eet die vrienden niet. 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 Maar jij zet die krachtje. Mijn TV moet afkomen. Zisa, wat voor liedje is dat nou die? Nee, wat voor liedje zang jij nou hier van TV's wat moet afkomen? Ik heb die krachtje. Maar ik heb die krachtje, Maria. Kan dit nou niet die een liedje waar nou pas ingekomen Nee, als dat niet gevreden is, dat je met die schotel kost het op je schoot. Ja, Maria. Ons is lang vrienden, je komt me dan net zo wel gedenken en schep van Maria kat op de bietje. Nee, die is al mij gevreden. Als een groot schotel kost die. Als je een bietje kost die. Als mijn kost, waar gaat de kwaliteit gang spreekt? Nee, als dat je een gebouw is tussen theebanken van al die kost eet. Dat is recht. Ik ga enigheid voor kost. Nee, jij krijgt weer elkaar. Jij gaat weer elkaar krijgen. Jij gaat altijd geëet voor kost. Als ik om je man doet, je krijgt hoe Dennis hij. Dat is recht. Hij is als een theebank. Dat is recht. Gaan. Ik kom weer bij mij, verlier kom weer aan die kost. Verlier weer. Jij weet wel, is het die kost? Hij is toch een plaaskost? Ja, dat is recht. Als die plaatsenkost is gang spreekt. Kijk van Maria, kak. Maria, deze spraak voor mijn kost. Jij is uitgevreerd, Lisa. Jij is uitgevreerd. Ah, recht. Ja, ons alweer zien, ik zeg het jou. Ons alweer zien. Maar is het die kracht in de TV moet afkomen? Eerst dat je gewoon kijkt naar de TV. Gaan. Ik kom kijk naar TV, maar ik kom zat met jou elke dag. En dat die vrienden niet doen, wacht maar. Wie is nou die liedje aangekomen dat die vrienden niet gaan? Gaan jong, ik kan met jou liedjes zingen, ons alweer elkaar krijgen. En recht toch? Dat theebank. Wat is het nu dan? En recht. Deze buiten zo'n rietje. Is kwijt dan gesneden. Verstik. Hij jammer, ja kop. Dan kwam er kom meer waarvan. Oké, hier is dan gesneden. Steenbokje. Kom kwalijk, kom circus, gebozen is een theebank, een serenspeet. Aardig gebozen is een giezer. Of is een wasmachine. Of is een theebank. Ik is geboren te bouwen. Gebozen is een randstokje, lekker steenbokje leef. Verzet, maar ik kom zeer waar.